Zo ben je Oranje International en samen je op een ijskoude joen je melden op een sportpark in Rottevallen. Kon je het vinden, Romano? Rottevallen? Jawel. Ik ben dinsdag ben ik ook geweest. Dus, Ik bedoel, had je er ooit van gehoord? Rottevallen? om eerlijk te zijn niet. Nee, maar ik ken de weg nu inmiddels wel. Dus, ja. Je had wel goed van Harkema's Boys. Jawel. Moeilijk Sowieso. ontkennen die Ja, natuurlijk, hè? nee. Met Heerenveen heb ik ook een paar keer tegen hun gespeeld. Dus bekende club. Ja. Dat dennenboom van een pad in Friesland opgegroeid is, Utjen, hè? Niet vallen. Dat is goed toch, Utjen? Ja, goed. Ja. Dat Fries, dat ken je nog wel dus. Ja, niet Utje. dat merken we al gauw. Het voelt er toch wel een beetje als thuiskomen dit. Jawel. echt Zeker. waar, Ja. Na de warming-up in de warme kantine zorgen we dennenboom op het ijskoude keusgas van Rottevallen voor het eerst weer in actie. Moet ik hier doen? Nee, Romano bedoelt net de Olversteintocht, maar wel de training van Harkema's Boys. En op die training is in 1 op slag te zien dat hij het nog net verleerd is. Trainer Robert Hedder is dan ik wies machinaaie spits. Ik is bij Romano direct zien dat het niveau had. Ik bedoel, topklasse, dat is toch een stapje lager natuurlijk dan wat hij wend is. Fitte Romano zit altijd in de basis. Absoluut, had ik hem zijn. Ik zei, je bepaalt zelf wanneer je speelt. Als je fit bent, dan speel je. Maar toch bloedt het een vreemd gezicht. Romano Dennenboom in het shirt van Harkema's Boys. De man die altijd een zoen wordt als een grut talent. De man die het zelfs een keer oproepen wordt door Marco van Basten, de bondscoach. Waarom speelt die op zijn 31ste dat gewoon nog bij een betellen voetbalclub? Wat stages afgewerkt, niet aangenomen of ik wilde zelf niet. Ja, 30 jaar, tijd niet gespeeld. Dus het werd gewoon steeds moeilijker. Vond de clubs je niet meer goed genoeg? Soms niet. Ander type spelen, soms wilde ik zelf niet. Het voetbalwereldje, zo werkt het gewoon. Ik ben afhankelijk. Dus, Romano komt op zijn 16e uit Rotterdam naar Heerenveen en maakt het op zijn 18e zijn debuut. Hij maai Wolderswier als invaller, maar toch 2 keer meidwan in de Champions League. En de toekomst ziet er voor Dennenboom goed uit. Toch wordt het nooit echt een groot succes. Hij had concurrentie van spitsen als Albeck, maar ik van Dennis de Nooijer, Selakovic en waar kent hem nog, zelfs Harris Huizing. Een basisplak bemachtigt hij nooit. Ja, hij belibbert zijn nou en dan zijn succesjes, maar Dennenboom wordt uiteindelijk verhierd om Willem II. En verkondigt dan nooit weer waarom te wollen naar Heerenveen. Een opmerking waar hij nou spijt van had. Ja, op een gegeven moment speelde ik, was jong. Ik dacht in principe dat ik heel de wereld aankon en wat dingen geroepen wat ook niet slim was. Ik ging naar Willem II, werd ik verhuurd. Dus ik was nog eigendom van Heerenveen en heb ik een keer geroepen van nou als ik terug moet naar Heerenveen dan stop ik met voetbal. Nou, ik was 19 jaar, 20 jaar. Hartstikke stom natuurlijk, kijk, en dat zijn fouten waar ik echt spijt van heb. Kan ik niet terugdraaien, maar ik had het nu wel anders gedaan inderdaad. Romano voetbalt nog bij NEC en FC Twente en hij 2 redelijke jaren bij de Tukkers rekent hij zijn basisplak kwijt. En hij laat Aten Mos hem naar Sparta. De Rotterdammers degraderen en Dennenboom moet weer op zoek naar een nieuwe club. Maar die staan net meer van Dennenboom in de Riegen. Pas aan het eind van het seizoen gaat hij naar de tweede Bundesliga, maar bij Arminia Bielefeld degradeert hij uit die competitie. Begin dit seizoen traint hij mij bij NAC en Luton Town, het 5e niveau in Engeland. Maar ook daar dwingt hij geen contract aan en beslist hij definitief het betellen voetbal van wel te zitten. Ja. Stel dat er nou dit seizoen, volgend seizoen, dat je zo goed speelt en dat er toch nog weer een club komt uit het betaalvoetbal die zegt, kom maar. Ja, oké, maar kijk, ik ben nu pas 31 geworden en er zijn heel veel jonge, goede voetballers. Dus de kans is ook wel klein dat ik nog terug ga naar het betaald voetbal. En dus concentreert Dennenboom hem nou op Harkema's Boys. En daar had hij maar 1 opdracht gekregen. Handhaven. Ja, Dat gaat lukken. Ja, zeker weten. Gaat de mensen hier in Harkema plezier beleven? Ja.